Nog even naar opvallend nieuws in de strijd om het voorzitterschap van de Eerste Kamer. Die hamer daar in die Eerste Kamer die is sinds 2019 in handen van deze man, Jan-Anthony Bruin van de VVD. En nu zoekt de Senaat een nieuwe voorzitter, de nieuwe Senaat. En gaat Bruin graag nog een rondje door. Dat leek alleen aan een zijden draadje te hangen toen een week geleden hij in opspraak kwam. Zijn ambtenaren zouden hem hebben beschuldigd van wangedrag door micromanagement. De NOS bericht vanochtend al dat hij externe begeleiding zoekt. Maar hij wil toch graag nog steeds door. Zijn kandidatuur blijft staan. En daar komt nou net een stap in de goede richting. De grootste partij in die Eerste Kamer, de Boer-Burgerbeweging, die steunt de kandidatuur van Bruin. Fractievoorzitter Ilona Lagas laat aan de Telegraaf weten dat haar partij niemand naar voren schuift en dat ze zich wel kunnen vinden in een nieuwe ronde voor die VVD-prominent. Om 12 uur moeten die aanmeldingen binnen zijn voor die kandidatuur. En dit zouden zomaar eens de cruciale zetels kunnen zijn. Ik zag die even niet aankomen. Jij wel? Ja, welke? Dat wat? De BBB hem dan ging jawel, steunen. Jawel, jawel, want zij heeft... Caroline van der Plas heeft 2 weken geleden bij Jinek ook al gezegd dat zij vond dat Jan-Anthony Bruin het wel goed deed. En toen had ze en dat al... was al voor, was nadat dat was ze, dat dat... die berichten over hoe hij ja, zou maar... regeren met IJzeren ja, Hand. Nee, dat was daarvoor, dat klopt. Maar kijk, in de politiek moet je natuurlijk ook een afweging maken van oké, wie zit misschien politiek ook wat meer op dezelfde lijn als de concurrentie. We hebben ook aanwijzingen dat Meili Vos van de PvdA bijvoorbeeld ook belangstelling heeft voor het voorzitterschap. Nou, als dat vandaag inderdaad duidelijk gaat worden, dan heb je een linkse kandidaat en een kandidaat van de rechterzijde. En dan voelt BBB zich denk ik meer thuis bij de VVD-kandidaat dan die van de PvdA GroenLinks. Al had je ook kunnen denken dat ze misschien zelf iemand zouden aanleveren als grootste partij. Hebben ze wel overwogen, maar ja, als je net begint aan die klus met z'n 16e, eerst maar eens de boel bij elkaar houden, lijkt mij al een goed streven. Wat voor weer wordt het, Frank? Daar worden we hard.